Yo, when is this guy coming, bro? You see, I must come today, boss. He's gonna come today. Ja, nou, die maar van de poes af. Kijk, hij is schrik klaar. Hoe kost schrik zijn? Hoe kon skrik die, my bro? Hoe kon skrik die? Ah, wat je mensen roep. My bro, je kan niet wat zo skrikken, man. Hou, Nou, sorry man. kijk, die vandaag is zomaar manier. Ja, sus. Ik kan nog zomaar manier. Like die soos bij jouw klas. Kijk, die ding is die vandaag is die game. Vandaag gaat hij voor mij. Oh, kijk, hij is je first customer. Tala, wat je wou. Oh, right. Nou, sir. Excuse yourself, kijk. I mean, what's the time? Brother, wat maakt hij? Wat je erin doet? I want to take you for me. Wanneer Rabbi? Hallo, man. Zien jij mij, bro? Zien jij mij, bro? Hij trekt klaar voor jou voor. Maar zij is robben. Van af praat de mens Engels, mijn bro. Hoe praat je Engels? No English. Kijk mijn lippen. No English. No Mengels. Niemand. Hallo, hou je mond. Ga eens toe. As fine, mijn bro. Touch it. Zij is een broer van mij, mijn niefje. Ga naar huis toe. Mijn bro, zij is dom.